Met de werk met de naaimachine, dat vind ik echt super leuk om te doen. Ik moet doorwerken tot 10:30, dan heb ik pauze. Dus tot later. Nou, het is nu 10:30, ik heb nu pauze. Ik heb al 4 van die tentjes in elkaar genaaid. Dat is op zich best goed. Die kunnen zometeen gebruikt worden om de pompoenen op te kweken. En dan hebben we zometeen, als het even zien, ik dacht september, dan hebben we heel veel pompoenen te kopen op de kapschuur in Udroterp. Het zijn wel pompoenen die je niet eten kan, maar je kunt er hele leuke dingen doen mee voor de sier. En ze zijn ook best wel lang goed voordat ze eenmaal verrotten.